Ja, mijn naam is Roelof Hazeloff. Ik ben secretaris van Smelders Erfskip. Ja, wat is Smelders Erfskip? Smelders Erfskip is een stichting die als een protestbeweging is begonnen in 1991. Toen een aantal mensen constateerden dat er nogal veel werd afgebroken in Drachten. De vaart werd gedempt enzovoort, panden afgebroken. En toen men ook nog de oude tabaksfabriek naast de Grote Kerk wilde afbreken, zijn er een aantal mensen in protest gekomen. Dat protest heeft geleid tot behoud van de tabaksfabriek en daarna is Smelders Erfskip echt de hoeder voor monumentale panden in Smallingenland geworden. En een luis in de pels van de gemeente, mogen we rustig zeggen. In onze doelstelling staat ook dat wij ons eigenlijk bezighouden met, noem het maar, de cultuurhistorie. Maar dat gaat over het platteland, dat gaat over de gebouwen, maar dat gaat ook over gebruiken, dat gaat over mensen, dat gaat over immaterieel erfgoed enzovoort. Dus wij zijn nu eigenlijk een hele brede club geworden met 850 donateurs en een magazine wat 3 keer per jaar verschijnt en een aantal boeken wat we inmiddels hebben uitgegeven. Theo van Doesburg die kwam rondom 1917-18 in contact met een tweetal Drachtse kunstenaars en via die kunstenaars, de gebroeders Rinsema, ook met de architect De Boer. En hij kreeg de opdracht om het kleurenschema voor de woningen, voor een aantal woningen aan de Torenstraat, om die dus van zijn kleurenschema te voorzien. Nou, op deze kaart is mooi te zien. Dit is een foto uit 1931 waar die woningen staan. Dit is de Torenstraat en hier ziet u dus weliswaar de achterkant van deze woningen. Het is een zwart-wit foto, dus de kleuren zijn hierop niet te zien, maar op deze foto die recent is gemaakt is goed te zien hoe kleurrijk deze woningen zijn geworden. Overigens, de bewoners die in deze panden kwamen wonen waren helemaal niet zo blij met deze kleuren. Dat vonden ze allemaal veel te opvallend en de buurt kreeg ook al de scheldnaam Papegaaienbuurt. Dus binnen een jaar werden de kozijnen enzovoort overgeschilderd en gewoon in groen, grijs en zwart. In de 20e jaren werd aan de Torenstraat niet alleen de woningen aan de Papegaaienbuurt gebouwd, maar ook een Rijkslandbouw Winterschool. En ook het kleurenschema voor de Rijkslandbouw Winterschool is door Theo van Doesburg ontworpen. Weliswaar niet in de primaire kleuren zoals op de woningen, maar de zogenaamde secundaire kleuren. En dat is op deze foto is dat ook heel goed te zien. Groen, oranje en violet. Maar vooral ook omdat er een aantal ramen in het gebouw zijn geplaatst die ontworpen zijn door Theo van Doesburg. En dit zijn ramen die eigenlijk wereldfaam genieten. Het plaatje hiervoor laat 2 van de 4 ramen zien. Het zijn heel bijzondere ramen. Foto's in ons magazine ziet u duidelijk een aantal afbeeldingen van een tweetal ramen van Theo van Doesburg. De grote pastorale. Dit is het oorspronkelijke ontwerp. En dit is de situatie zoals hij nu in de school bevindt. Duidelijk is te zien dat de bouwer niet helemaal zich aan de voorschriften heeft gehouden, want de tussenbalk is eigenlijk veel te groot geworden. In de vorige eeuw zijn de ramen ook nog gerestaureerd en bij die restauratie is een fout gemaakt. De ramen zijn in spiegelbeeld weer herplaatst. Dat kunt u zien aan deze foto, want dit is eigenlijk zoals het zou moeten zijn. Dit is door onze eindredacteur Jaap van der Wouw zodanig geconstrueerd. En eigenlijk zou het zo weer terug moeten komen in de school. Maar dit is dus de situatie zoals Theo van Doesburg het had bedoeld. Dit is de situatie zoals je nu in de school bevindt. Vanwege het feit dat Van Doesburg is betrokken bij de bouw en het schilderen van de woningen aan de Papegaaienbuurt en de Rijkslandbouw Winterschool. En het feit dat de ramen van hem afkomstig zijn. Zag Smelders Erfskip al in het vroeg stadium, begin van deze eeuw in, dat deze panden monumentaal waardig moesten zijn. Inmiddels, nu in het jaar van de stijl 2017, is iedereen duidelijk wat het belang is van het behoud van zowel de woningen als de school.